De musical Singalong vindt ook in 2020 dit jaar gewoon weer plaats, maar wel in een andere, intiemere en kleinere setting. Namelijk niet op de Uitmarkt op het Museumplein Amsterdam, maar in het prachtige openluchttheater hier in Soest. Ik sta niet meer stil bij de tijd, totdat die verstreken is. En ik weet alleen nog met zekerheid dat niets meer zeker is. Heeft een van jullie weer de eerste voorstelling gespeeld? Wat gaat er dan door jullie heen? Ja, het gek. Gewoon. Ja. Het is waar je het voor doet. En dat het weer mag, dat is wel echt heel fijn. En ook heel belangrijk volgens mij. Dat we kunnen laten zien dat het weer kan. We geloven echt dat het veilig kan. En dat de rest maar mogen volgen. Ja. Want Soldaat van Oranje is, als ik me niet vergis, de eerste grote musicalproductie van heel Europa die weer open gaat. Ja. Dus dat is echt gek. Ik wil er verder ook geen druk bij leggen. No pressure. Nee, dat is natuurlijk geweldig. Dat is heel bijzonder. En ook wel heel spannend natuurlijk. Ja. Ik bedoel, we hebben alles aangepast in zover dat het nodig is. En we hebben nog steeds een prachtige musical om te laten zien. Dus, daar moeten we nog een muntje voor over opwerpen. Ja. Een Wilhelmina muntje. Ja, precies. Toch? Dat hebben we nog niet besloten. Ja. Nee. Dat, laat het lot bepalen. Ja, dat blijft nog even spannend. En ja, Adele, Connie, Jasperina, de grote drie, dat blijkt een gouden greep te zijn geweest. Want dat hebben we al twee keer eerder gedaan en ook met een musical award. Maar dat gaat over een concert van die drie vedettes, dat er nooit is geweest. En nu hebben we het accent gelegd op dat concert, waardoor we ook nog meer grote evergreens en hits van die vrouwen erin kunnen doen. En wat voor producent was jij de afgelopen maanden? Richtte jij je alleen maar op dit seizoen, dus seizoen 2020-2021? Of keek je ook naar de toekomst? Absoluut. We hebben natuurlijk eerst, Ruud de Graaf en ik, hebben wij Titanic en de Rocky Horror Show meteen een jaar uitgesteld. Dus die staan nu voor augustus en voor november volgend jaar, hè, vergis je niet. Dus niet nu. En die hele tournee is overeind. En dat zijn prachtige tournees met hele goede cast. Nou, daar moesten we natuurlijk ons heel erg. We moesten ook, mijn compagnon Ruud de Graaf moest het allemaal weer omboeken. Dat is allemaal gelukt. Al die theaters werken mee. En verder denken we natuurlijk wel, regeren is vooruitzien. Dus we zijn wel bezig met rechten voor andere producties. We zijn ook wat dingen aan het ontwikkelen, nieuwe dingen. Je moet gewoon, je kunt niet nu opeens denken, ik wacht wel tot alles weer kan. Nee, je moet voorbereid zijn. Dus dat, daar werken we aan. Dat wordt puur een parodie. De situatie ook is. Volgens mij is dit seizoen wel een primeur dat jullie met drie producties op de Uitmarkt staan. Oh, ja, dat is waar. Ja, dank je. Kijk, de grote drie. Ik weet het nu, jouw liefde was voor één Ja, dit was voor een primeur. Dit was voor het eerst. Ja, en we mogen meteen samen dansen. Aan het eind van jullie deden, is die toegevoegd omdat jullie samen zijn of zat hij er wel in? Het was zo van, nou, er moet een beetje een swingend stuk komen. En het liefst natuurlijk een beetje partnering. Maar omdat wij een huishouden zijn, zijn wij de enigen die elkaar aan mogen raken. Ja. Dus toen werd meteen alle blikken gingen meteen onze kant op.
van doen jullie het maar. Doen jullie dat maar. Nou, en met verder voor. David de danser, die kon dat. Snap je? Die kon dat, ja. Wanneer mogen jullie weer gaan spelen? Volgens mij, als ik het goed uit mijn hoofd heb, 11 september de eerste voorstelling. Ja, we gaan volgende week repeteren. In Leverwijk, geloof ik. Nee, volgende week beginnen we. Ja. Ben jij dan al thuis bezig met... Ja, ik ben enorm aan het studeren. Ik heb de registratie van de try-out. Dus die ben ik aan het instuderen. We gaan natuurlijk wel iets de voorstelling veranderen. Het wordt een wat meer constante versie. Ja. Maar het zijn wel veel woordjes. Dus die moet ik wel al kennen. Nou, heel leuk. Daar keek ik echt al zo lang naar uit. En wij zouden natuurlijk eigenlijk Titanic samen gaan doen. Ja. Dat zou voor het eerst zijn dat we dat samen hadden. Toen zei ik al van, oh, het lijkt me zo lekker dat je dan eindelijk samen kan eten inderdaad. Want dat kunnen wij nooit. Dus toen dat opgeschoven werd een jaar, dacht ik, hè, nou gaat dat niet door. En nou gaat het toch wel door. Dus dat is wel leuk. Die kleed je uit een flesje om. Ik wil je nu meteen. In zoverre dat we het hele stuk muzikaal hebben doorgenomen. Dus ja, het is echt super snel. Tot ieders verbazing verwachting. Want het is moeilijke muziek. Het is natuurlijk doorgecomponeerd. Het gaat maar door. Maar het klinkt te gek. En ik denk dat we een hele fijne groep hebben. Ook qua stemmen. En het komt mooi bij elkaar. En het is spannend. Dus eigenlijk voor een eerste week zijn we heel tevreden. En ik heb net uit een ander interview van je opgevangen dat jullie repeteren meerdere soorten vormen van de voorstelling, namelijk met 1,5 meter en zonder. Het ding is zo dat met alle regels en protocollen moeten we gewoon meerdere opties hebben. En die opties die... Veel wat hij zegt is niet waar hoor. Hij is jarig, maar ja, niemand weet hoe oud hij geworden is. Hoe oud ben je geworden voor de kijkers? 26 lentes jong. Nou, hey, wat een bloem is hij toch? Wat een bloem. Murder Ballad, nu in de theaters. Dus in die zin zijn er meerdere opties die worden gerepeteerd. Alleen, we zijn nu bezig met de eerste. En dan kijken we later wel hoe het, wat de tweede variant of de derde variant wordt. Er wel iets heel heftigs aan de hand. Dus het was een beetje shocking. En ik had natuurlijk wel van corona gehoord ook. Maar ik dacht van ja, ver van mijn bedshow, dat gebeurt natuurlijk hier niet. Dus ja, het was vooral een soort van shock. Dat ik dacht van, heel onwerkelijk. Ja. En ik heb begrepen, bij acteurs zijn nu contact beroepen met nieuwe protocollen. Namelijk niet hard bij elkaar zingen, niet schreeuwen. Klopt. Martina zingt en hard en schreeuwt veel. Ja, precies. Is maar... veel veranderd voor jou in de voorstelling? Nou, ik denk dat voor mij niet zoveel zal veranderen. Okay. Maar het is natuurlijk, we gaan dus met afstanden werken. Dus de afstand is iets groter als ik zing naar andere mensen toe. Dus, dus dat is dan het enige wat dan anders is, voor mij dan. Hè? Ja. En verder, heb jij elke week van de corona, van het half jaar, heb jij elke week het script erbij gepakt en je tekst herhaald? Nee, erg hè? Nee, heb ik niet gedaan. Ik heb het volgens mij 2 keer opgepakt. Maar goed, ik dacht van, ik wist natuurlijk niet hoe lang het zou duren. En het is natuurlijk ook zo, ik denk dat het nog best wel veel in mijn hoofd zit. Maar ik ga er natuurlijk nu de komende tijd weer mee aan de slag. Ik heb nu nog 2 maanden, dus dat is langer dan de normale repetitieperiode. Dus dat komt helemaal goed. Daar maak ik me geen zorgen over.